Distriktscommissaris Ricardo Bola heeft gisteren een positief gesprek gehad met de trekkers van de protestacties van vrijdag 24 maart. De acties zijn opgezet om te eisen van de regering dat de kieswet in behandeling wordt genomen, zodat de verkiezingen van 2025 gegarandeerd kunnen worden. Activist Maisha Neus spreekt ook van een positief gesprek met de DC. Ze blijven bij hun standpunt dat ze geen vergunning zullen aanvragen. Maar dat we wel natuurlijk de instructies van de politie willen opvolgen en het zo vreedzaam mogelijk te behouden. De burgervader heeft een aantal zaken aangegeven. De politie heeft een aantal zaken aangegeven. Ze hebben beide aangegeven dat ze terug gaan koppelen met hogere hand. En wanneer er intern besluit is genomen, dan komen ze van de week weer bij ons terug. Dus we kunnen nu eigenlijk niet concreet zeggen van ja, ze gaan de hekken weghalen van het plein. Of ja, we mogen daar naartoe, want we weten het eigenlijk nog niet. Voor Bola moeten de acties niet ingaan tegen de veiligheidsregels. Vanuit het Korps Politie Suriname is een bevestiging gekomen voor de waarborging van de veiligheid. Beide partijen staan erop dat er vrijdag vreedzame protesten komen. We willen aan mensen vragen die met andere bedoelingen komen of denken te komen dat ze gewoon thuis moeten blijven. We hebben hun niet nodig. We hebben mensen nodig die komen protesteren en we hebben geen herrieschappers nodig. De kieswet regardeert ons allemaal. Geen van ons allen wil in een dictatoriaal of een autoritaire staat gaan leven vol onzekerheid. En daarom is het ook zo belangrijk dat we op die manier druk uitoefenen op het parlement om gewoon te gaan eisen dat de regering eindelijk komt met de conceptwet zodat het behandeld kan worden. De organisatoren van de protestactie hebben de garantie gegeven dat er geen herhaling komt van wat zich op 17 februari heeft afgespeeld. In een persbericht zegt het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur dat het onderwijsproces op 24 maart normaal voortgang vindt en dat de veiligheid van de schoolgaande jeugd en de leerkrachten gegarandeerd is.